Boogschutter mensen, dus is de maand van juni. De 2 eerste week is de geluksweken. 2 laatste weken is echt modest, emotional, smooth. Het gaat gewoon op hele stilletjes, lief op de eind van de maand. Oké. Dus de derde week is zeer positief. Tweede week is over geluk. Oké. Nou, in de eerste week, mensen don't recognize iets over a Ramman en zijn long-term stability komt tot een eind. Jullie boodschappen staan stevig in je schoenen dat je krijgt iets terug van deze man. Misschien had hij geld uitgeleend aan een Ramman. En deze Ramman moet wel de geld terug gaan betalen. Eind, iets wordt gecanceld. A Taurus, some sort of a documentation information word cancel for a Taurus woman and a Ramli of boodschatter man. Dus zou ik van jullie dat is in een relatie met de Taurus vrouw, its word cancel. Direct eind voor a Taurus woman is its word cancel. En dat heeft mee te maken met de contractual overeenkomst. In de tweede week eind, tweede week van juli eind voor een waterman en een tweelingman. Eind voor een waterman en een tweelingman. Een waterman en een tweelingman contract wordt beëindigd. Oké. En deze waterman, voor sommige van jullie boodschappen, een waterman heeft geld voor jou en je wil de geld terug. Een waterman kunnen heel veel geld genomen, het collaborated met een Leo. En heel veel geld is genomen en je staat stevig in je schoenen dat je wil de geld terug. Mensen gaan nou recognize wat een weeskalman heeft gedaan. Een weeskalman heeft some sort of uitnodiging gecreëerd voor een stiervrouw om in Nederland terecht te komen. Mensen nou recognize dat een weeskalman zit documentatie en informatie te geven aan buitenlandse mensen. Dus deze man stelt informatie onder de tafel aan de buitenlandse mensen in Nederland terecht te komen. Oké. Dus deze mensen is zoiets als die gebruikt aan de mensen of die doet het via some sort of a work situatie. Mensen gaan nou recognize wat een weeskalman en hoe een weeskalman had heel veel geld kunnen verdiend. Coworkers, collega's worden ontslagen. Dus voor jullie boodschappen mensen, een coworker dat is een weeskal of een waterman wordt ontslagen. Maar ja, voor sommige van jullie een waterman wordt een eind voor een waterman, oké? En een eind voor een weeskalman. Een weeskalman contractual overeenkomst samen met andere collega's wordt direct gecanceld, oké? Onttrek, ontslagen. En het heeft mij ook voor een Ramman. Een Ramman wordt ontslagen. Oké. Dus in de werksituatie, heel veel mensen worden, krijgen ze baan verloren. Oké. Als we kijken, soms soort van nieuws vanuit het buitenland is niet goed. Ik zie dat de waterman krijgt soms soort van nieuws vanuit het buitenland. Nieuws vanuit het buitenland dat heeft mee te maken met some sort of uitnodiging. Dat is niet goed. Communicatie, documentatie. Some sort of a legal document, een geheim legal document dat een crave afgemaakt voor een Leo. Mensen is nou van op de hoogte en kom achter de waarheid over een situatie. Dus is zoiets als een weeskal of there was some sort of a legal documentatie dat was creëerd. Mensen nou komen achter dat een groep van mensen verkocht legal documents of documents onder de tafel, zodra mensen kunnen terechtkomen in Nederland. Het komt nou boven water, de geheim van een weeskal. En hoe een weeskal
maak multiple documentatie en zat daar geld te verdienen daarvan. Het is echt een weeskal. A crossroad is hier voor een weeskalman. Soms zouden we oud-Noorderkin dat de weeskalman had gekrijker. Deze oud-Noorderkin wordt gecanceld. Dus contractual overeenkomst wordt gecanceld. En een eind voor some sort of oud-Noorderkin. Dat een weeskal heeft creëerd voor een waterman of een waterman heeft creëerd voor een weeskal, die wordt allemaal gecanceld, oké? Ik zie dat sommige van jullie boodschappen, mensen gaat even stevig in je schoenen gaan staan en soms soort van long-term contractual overeenkomst dat een waterman heeft, je gaat het beëindigen, oké? Yeah, je gaat het beëindigen. De reden daarvoor, or whatever, ik weet het niet. Een waterman-vrouw is nou van op de hoogte. Deze waterman-vrouw misschien is in Nederland terechtgekomen toen ze jong is. Ik zie dat deze waterman-vrouw, ja, is like, een waterman-vrouw is in Nederland terechtgekomen toen ze jong is. Now recognizes that some sort of a contractual overeenkomst dat ze heeft, wordt beëindigd of wordt gecanceld, oké? En deze vrouw dacht, ze zal some sort of a new contract krijgen om in het buitenland te gaan. Maar nu realiseert ze dat het gaat niet lukken, oké? Dus het is zoals een waterman-vrouw probeer even terecht te komen bij bepaalde mensen waar ze kunnen geen some sort of a new start te krijgen om ergens anders te gaan, oké? Dus het is zoiets als deze persoon heeft gewoon opgetrokken met jullie boodschappen, omdat deze waterman meisje is op zoek naar een nieuw start ergens anders en zij dacht dat ze zal het, dat jij zal het voor haar regelen, weet je? Het is een rare meisje, sorry. Zeer rare meisje. En ze is in Nederland terechtgekomen toen ze jong was. Oké, een zeer rare meisje. Maar deze meisje zit ja, aan jou, weet je, te koplopen. Omdat ze is op zoek naar hulp. Maar de manier hoe ze daar omgaan is zoiets als sneaky. Oké, is zoiets als ze bevriend jou, maar ze wil iets anders. Now, whatever de situatie is dat ze recognize dat wat ze wil, dat ze gaat het niet krijgen. Omdat ik zie dat jullie boodschappen draai je rug naar deze meisje, oké? En eind komt naar het geheim van een crave. Een crave is nou zeer emotional. Deze crave is zeer emotional, want crave is nou recognized dat hij of zij is op de laatste Latijn. There was some sort of a geheim surrounding a Scorpion person, a Scorpion buitenlander person. There is some sort of a verandering is here surrounding a Scorpion buitenlander mensen. En jullie boodschappen proberen is een situatie, een oplossing hier te krijgen. De energie van liefde is zoiets als de energie van liefde, de hart. Heel veel van jullie boodschappen wil geen nieuwe start met een waterman meisje. Nee, voor jou is het goed. Oké, dus sommige van jullie boodschappen, een waterman meisje, misschien was, ja, even met, deze meisje zit bij jullie op te treden. Nee, deze vrouw ook worden ontslagen. Deze vrouw contract wordt beëindigd. Deze waterman meisje. Oké, zo een waterman meisje of vrouw heeft iets gedaan. Deze waterman meisje en haar kind. Ze krijgt some sort of a news or break that some sort of a contractual overeenkomst wordt beëindigd. Geen nieuwe start voor de liefde. Jullie boodschappen is zoiets als, ja, hier heb ik geen zin meer in. Ik hoef geen liefde, dat is het voor jou. Er was heel veel geheim documentatie dat was creëerd.
Een groot beoordeling aan een tweelingpersoon, een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw wordt gepakt. Iets over een tweelingvrouw komt bovenop. Een tweelingvrouw wordt gepakt. Het heeft iets mee te maken met some sort of a reisdocument. En hier we zien dat we hebben hier echt mee te maken met buitenlandse mensen. Oké, weet je, deze mensen zijn reizen. Ja, buitenlandse mensen. En we hebben een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw heeft heel veel geheim hoe een tweelingvrouw is in Nederland terechtgekomen. Een tweelingvrouw en een watermanvrouw. Een tweelingvrouw en een watermanvrouw is nou bekijken hoe deze mensen zijn in Nederland terechtgekomen. Oké? Een watermanvrouw en haar kind. There's some sort of a hoge op een watermanvrouw en haar kind. Some sort of a contractual overeenkomst van watermanvrouw en haar kind. Of, ja, ja. Dus problematic situatie voor een boodschatterman of een ramman. Een ramman zit nou in heel veel problemen. Some sort of a long-term contractual overeenkomst dat een ramman heeft. Het wordt beëindigd. Omdat mensen nou recognize hoe dat ramman komt aan dat contract is. Dat de waterman heeft dat contract gecreëerd voor dat ramman. Dus daar is iets diep is gebeurd, was geheim. Legal documentatie was gemaakt voor een tweeling buitenlandvrouw en een stier buitenlandvrouw. Een tweeling buitenlandvrouw, een stier, oké, en een watermanvrouw. Dus is iets wat mensen recognize hoe deze mensen zijn terechtgekomen in Nederland. En nou zien ze dat het ging niet door de juiste weg, oké. Hoe deze mensen zijn terechtgekomen in Nederland is niet terug te vinden in de data. Oké? En daar is waar mensen nou trekt de bel aan. Om te zien hoe deze mensen zijn in Nederland terechtgekomen. En ik zie dat iemand that creates some sort of a legal document. Omdat die documentatie voor een stiervrouw wordt gecanceld. De documentatie voor de dokter, dat is de tweeling, wordt gecanceld. Een waterman, meisje, documentatie wordt ook gecanceld. Dus deze waterman, meisje, had geholpen, meisje of vrouw, had geholpen een nieuwe stad in Nederland te krijgen. En nu krijgt ze some sort of a break. Dat het gaat niet door, het gaat niet lukken. En het is zo, het says, door een stiervrouw heeft iedereen uitgevonden over deze buitenlandse mensen en hoe ze zijn in Nederland terechtgekomen en dat ze zit niet in de database. En zo ook mensen is nou van op de hoogte wat speelt. De eind voor een ramman en een tweelingman. A ramman, yeah, some sort of a long-term stability for a ramman en een tweelingman wordt beëindigd. Oké, dus deze kunnen twee collega's of twee mensen die had collaborated and did iets dat was niet van op de bocht. En there was some sort of a legal documentatie that was illegal. It was niet legal. It was illegal documentatie. En het heeft iets mee te maken met een maag. Want het is zoiets als een maag gaat vertellen dat hij of zij op die documentatie access. Oké? Dus mensen gaan deze mensen oppakken. Oké, het is zoiets als is een netwerk van mensen dat zitten valse documentatie of creëer legal documentatie om mensen in Nederland terecht te komen aan de valse benodigdheid. En ze wordt allemaal gepakt. Het is like een hele groot netwerk. En ze wordt gepakt, oké? Dus het is niet voor jullie. Jullie komen daarachter. Maar meestal is je collega of je buurman of je buurvrouw, oké? Crystal ball. Dat betekent dat jullie gaat echt
So it says, wat wil ik in mijn toekomst? Weet je, het is een week waar, ja, het is een geluksweek, oké? Dan we zien choices of the gates. It's spelled, ja, neem risk. Dus als je wil de loterij of zo gaan kopen, koop het in de eerste of de tweede week, oké? De derde week de boom van wijsheid. En dus energie van de boom van wijsheid is dat heel veel van jullie komen achter iets. Het heeft mee te maken met een tweelingman. Ik heb mee te maken met een tweelingman en een crave. Mensen komen echt achter iets over een tweelingman en een crave. Mensen gaat iets achterkomen over een tweelingmeisje. Een buitenlander tweelingmeisje dat woont in Nederland. Hoe dat meisje is in Nederland terechtgekomen. Nou, het is een groot onderzoek waar deze mensen geheim houden van deze mensen, oké? Bringen of the light. Dus ja, in de laatste weken is zoals jullie boodschappen gaat echt, is zoiets als je wordt wakker. Het wordt duidelijk. Je begint nou te zien, iets te zien, wat je was niet van op de hoogte. Dus iets is nou duidelijk voor jullie boodschappen, oké? Het is nou zeer duidelijk. Nou, ik hoop dat dit helpt. Ja, boodschapper man. Dit is meer als een ramman. Een ramman. Mensen gaan nou recognize dat een ramman is niet helemaal 100%, weet je. Hij heeft een paar screw los, oké. Mensen gaan recognize dat een ramman is echt even off, oké. En het is dat jullie moeten hier, jullie moeten best wel dit zien. Een man is nou, ja, een man recognize dat daar komt geen nieuwe start voor hem of haar. Oké. Een man is echt nou van op de hoogte en recognize, hey. Dus een groep mensen wordt ontslagen. Oké. Deze groepen mensen nou recognize, hey, we hadden niet geweten. Maar soms soort van verandering komt dat een groep mensen wordt ontslagen. Dus er is iets surrounding een waterman meisje. Over hoe een waterman meisje is in Nederland terechtgekomen. Een waterman meisje is nou connected met een raar situatie dat is gebeurd. Door de vrienden en kennis van een waterman meisje wordt ze gepakt in heel veel dingen. Oké. Dus ik hoop dat dit helpt. Word voorzichtig omdat deze mannen is een ramman. En deze ramman is zoiets als iets en hoe deze man krijgt geld komt tot een eind. Je overkomt een problematische situatie met een Leo. De eind is eer voor een stiervrouw. Een stierbuitenlander vrouw wordt gepakt. Some sort of a long-term stability that a ramman and a waterman had, it komt now tot een eind. Okay, so some sort of a long-term stability voor een groep mensen, het komt nou tot een eind. Deze groepen mensen wordt gepakt, okay? Some sort of uitnodiging dat een waterman of een weeskal heeft creëerd, this ook komt tot een eind, okay? Some sort of a contractual overeenkomst dat de waterman en weeskal heeft creëerd, some sort of a legal documents, it wordt gecanceld en het komt tot een eind. Dus de energie van de rider is dat mensen een groot beoordelen aan een tweelingmeisje. Een tweelingmeisje heel veel geheim houden. Een tweelingmeisje en een watermanmeisje. En je komt hier achter te weten. Daar zijn veranderingen voor een tweelingmeisje en een watermanmeisje. Die twee meisjes zijn gepakt voor iets. Een eind is hier. There was some sort of an emotional situation surrounding the house. Dus komt tot een eind. Beoordelen en moeilijkheid, balance met een situatie. Het heeft mee te maken met jullie ram, jullie boodschappen en een ram en een scorpion. Jullie hebben echt een karmatic situatie dat jullie moeten oplossen. Oké, en this karma komt tot een einde in deze maand.
Ik zie voor een waterman wil niet meer. Zoals jullie was in een relatie met de waterman. Voor deze waterman, het is over. Oké, deze waterman meisje draait de rug aan een groep mensen. Deze waterman meisje is in contact met de groepen mensen gekomen. En deze groepen mensen hebben iets gedaan. En ze draait haar hart naar de liefde. Oké, dus wie hebben deze meisje is? Zie je? Ze heeft gehoord dat een groep mensen zal haar best wel helpen. Een waterman meisje. Maar dat gaat niet gebeuren, oké? Deze meisje dacht dat als ze connect met een groep mensen, ze krijgt zo'n soort van geluk. Je staat stevig in je schoenen, omdat je hebt achtergekomen heel veel informatie over wat men zit om te doen. Het heeft mee te maken met communicatie, documentatie, was geblind van een situatie wat een groep of mensen was bezig met, oké? Dus some sort of a problematic situation is here tussen jullie en een waterman. Oké, iets over geld, some sort of a beoordeling. En een waterman heeft nou verdriet. Oké, een waterman weeskal of tweeling heeft verdriet. Oké, deze persoon is zeer emotional. Echt zeer emotional. Die heeft nou verdriet. Dus ik hoop dat dit helpt, namaste.